6 Friese politiebureaus gaan een even dicht voor het publiek. Het is de zoveelste actie van de politie in de strijd voor een nieuwe CAO. De vakbonden roepen de politiemensen bij elkaar om te peilen of het tijd wordt voor huddere acties. Het antwoord in Friesland daarop is duidelijk. We hebben fatsoenlijk actie gevoerd, we hebben het opgebouwd. Actie op de snelwegen, actie met voetbal. Dat zit misschien wel aan de grens wat wij vinden wat netjes is. Ja, zelfs dat soort dingen hebben niet ervoor gezorgd dat de minister in beweging is gekomen. En voor ons is de maat nu echt vol. En dus komen de langere werkonderbrekings die het publiek rijden zullen. De politie helpt geregeld bij grote evenementen, maar is van doel omdat deze zomer net het wan. Mogelijk kunnen die dan net teruggaan. Kijk, hier werd de Tour de France genoemd, hier werden muziekfestivals genoemd. Nou, dat soort dingen moeten we denken. Maar goed, we doen een rondgang door heel Nederland en uiteindelijk zullen we gezamenlijk met elkaar conclusies trekken. Dus op voorhand wil ik nog niet alles vertellen wat we precies gaan doen. Maar laat wel duidelijk zijn dat we op voorhand ook helemaal niks meer uitsluiten. Het is de vraag of de minister nou wel beliers Jan Sil. Nevens Springer is een baan bij de politie op dit stuit geen feestje. De reorganisatie is in zijn eigen een puinhoop en daar komt de CAO-kwestie nog eens bij. Politiemensen zijn maar om één reden bij de politie gegaan. Ze willen rechtvaardig zijn. Ze willen de burger dienen. En dit is niet wat politiemensen willen. Mensen willen dit ook niet. Daarom heeft het ook in die 10 weken lang heeft het ons best wel moeite gekost om mensen mee te krijgen in dit traject. Maar nu zij ook horen waar het precies over gaat, ja, nu zeggen mensen ook, nu wordt mij onrecht aangedaan door de minister en voor mij is de maat vol.